Kom maar, kom gauw. Sterk. Nou, dan heb je de tv afgezet. Snij meestal van die lange stukken haren snij ons terug. Hè? En ja, spuit ons na en dan gaan we die stel te snij. Jullie hebben eigenlijk een metrand. Ja, dat is wel fijn hoor. Al werkt het? Altijd meestal. Oh, nou. Zie je? Ja, Zit er lekker wat kappen in voor terug. ja. Die ene nou bij die grote. Ja, dat krijg je in die bovenkant. Sure. Dat is ook om een draagje hebben. Dus wij het nog 24/7. 24/7. Ja.